We gaan op naar de verkiezingen van 25 mei 2020. In 2015 had Stas International van Karin Reevos reeds een campagne gedaan, ook zij, waarbij er gevraagd werd naar meer vrouwen in de politiek. Waarna men nu vraagt is balans. En wel een balans tussen mannen, vrouwen, jong en oud. Dat is allemaal vandaag groots gedaan in de ballroom van Hotel Torarica, waarbij er verschillende sprekers zijn geweest. DNA-voorzitter Jennifer Gerling-Simons. Verder hebben we ook nog gehad de directeur van het ministerie van Binnenlandse Zaken. We hebben ook nog gehad de vertegenwoordiger van de Nederlandse ambassade, als ook UNDP, als ook een jongere vertegenwoordiger van de Anton de Kom Universiteit van Suriname. Wij zijn de toekomst, zoals eerder aangegeven. De geweldige campagne die we gehad hebben in samenwerking met de UNDP en de Nationale Assemblée in 2015 is erg succesvol geweest. En de vraag was ja, wat nu? Wat nu? De wereldquota is 30%. We zijn verschrikkelijk niet alleen blij, maar trots dat Suriname een voortrekkersrol heeft in deze. Als we kijken naar Europa, dan zie je dat gemiddeld 11% van de topposities bekleed wordt door vrouwen. Ze zijn er nog lang niet en wij hebben het gehaald, mevrouw Simons, in 5 jaar. Niet alleen, maar in een jaar een zware campagne te voeren en daar die 28% te halen. En met opschuiving nu al te zijn gekomen tot die 31%. Dat is zelfs meer dan de wereldquota en dat hebben we kunnen bereiken zonder dat er enige wetgeving daarvoor nodig was. Nou, nu we richting 2020 gaan, is er gekeken, niet alleen vanuit politieke partijen, maar ook uit critici. Hoeveel jongeren zijn die first voters? Vanuit het ministerie van Binnenlandse Zaken is daar een aanzet voor gegeven. En vanuit de Nederlandse ambassade is er ondersteuning gegeven met de UNDP om te kijken van laten we vooral zorgen dat het niet alleen het aantal vrouwen teruggaat straks, maar meer wordt naar die balans in 2020, maar dat ook de jongeren daar deel van uitmaken. We zullen straks bij de animatie u vooral meer in-depth laten zien hoe deze campagne zal verlopen. Wij zijn de toekomst. We zijn ervan overtuigd dat de jongeren de toekomst zijn. Dat is geen nieuws. Maar dat ze het zelf zeggen, daar is natuurlijk de tijd voor geworden. Balans in 2020. De balans die wij streven te halen in 2020, waarbij we eigenlijk zeggen, het maakt niet uit, het gaat niet speciaal om 50%, maar laten we wel balans houden op elk front. De raden van ministers, districtscommissariaten, bepaalde hoge functies in het bedrijfsleven, in besturen bij bedrijfslevenorganisaties. Het is hetzelfde rijtje wat we afgaan en waar wij als Surinaamse samenleving op moeten gaan letten. De jongeren moeten niet alleen opletten dat er naast mannen ook op vrouwen gestemd kan worden, want daar gaat het om. En daarbij de politieke partijen dwingen om vrouwen op verkiesbare plaatsen te zetten. Het geluk heet dat de vorige verkiezing het grootste deel van de partijen, 60% zelf, meer vrouwen op de lijsten voorkwamen. En de mensen die geen enkele vrouw hadden, hoe zal ik het zeggen, heel diplomatisch, die hebben het geweten. Ja? Als je geen vrouw op de lijst hebt, dan heb je de verkiezingen a priori verloren. De komende 2 weken zal een hele agressieve mediacampagne zijn. Erop volgend zullen er nog activiteiten zijn, waaronder een live studentendebat op de Anton de Kom Universiteit op 30 april, waarvoor u uiteraard straks ook uitgenodigd wordt, waarbij studenten in principe het woord zullen voeren over hoe zij denken wat er moet gebeuren op 25 mei 2020. Ik nodig heel graag uit de voorzitter van de Nationale Assemblée, niet alleen omdat we natuurlijk een fantastische campagne hebben gehad, maar u zat de Nationale Assemblée voor. En eigenlijk zijn we nu nieuwsgierig. Er is een onderzoek geweest, de resultaten staan in de brochures, maar u als voorzitter, de meerwaarde van al die vrouwen natuurlijk in de Nationale Assemblée, die is wat ons betreft immens geweest, maar ik denk dat u de enige bent die echt kan staven dat het zo is. Ja, dank u wel. Goedemorgen, ik groet iedereen, protocol observe.
Dan gaan we gelijk van start. Laat me zeggen dat ik blij ben dat nu STAS opnieuw en UNDP, de ambassade, opnieuw hun tijd, geld en moeite steken in het voorbereiden van de verkiezingen nu van 2020 met betrekking tot de vertegenwoordiging van vrouwen en ook jongeren in de verschillende organen van de staat, met name de volksvertegenwoordiging. Ik heb er alleen dit aan toe te voegen dat het natuurlijk inderdaad een heel jaar geweest is van campagne richting 25 mei 2015. Echter moet ik ook zeggen dat alle politieke partijen die in de Nationale Assemblée vertegenwoordigd waren en zijn, dat met die gewerkt is vanaf 2010, 2011, om te komen tot de bewustwording binnen de politieke partijen dat wat gebeurd is in 2010 nooit meer mag voorkomen. En inderdaad, zegt mevrouw Revos, dat het gebeurd is zonder wetgeving. En dat is ook niet zomaar. Het is toch goed om daar opnieuw de aandacht op te vestigen. Ook van de politieke partijen. Er was sprake van het introduceren van een quotumwet. Er was geen ondersteuning binnen de politieke partijen daarvoor. Echter, niet zomaar. De politieke partijen gaven allemaal aan, we kunnen het gewoon doen zonder wet. En die uitdaging zijn we aangegaan. En ik heb aangegeven dat goed, laten we zien of we het inderdaad kunnen doen zonder wet. En het resultaat was inderdaad bijzonder. Intussen heeft de Nationale Assemblée dat wat we toen als een apart project hadden, gewoon opgenomen in ons normale programma's die in onze begroting voorkomen, waaraan we iets doen en waarnaar we kijken. We hopen ook nog voor eind van de zittingsperiode met de politieke partijen binnen DNA opnieuw een beraadslaging te houden over wat ze gaan doen op het moment van de kandidering. We zijn dus inderdaad blij met het resultaat. Laat me ook zeggen dat ik erin geloof dat zodra er evenwicht is, en vooral evenwichtigheid, je hoeft niet per se even grote aantallen te hebben. Als je met evenwicht werkt, als er voldoende critical mass is en als je daarna met elkaar werkt, dat je dan meer bereikt voor je land. We hebben gezien dat, het is genoemd Europa, maar sommige landen in Europa hebben veel hogere cijfers. We zien dat die landen het bepaald niet slecht doen, maar we moeten zeker ook landen als Rwanda in Afrika gedenken, die nu eigenlijk een meerderheid hebben aan vrouwen in het parlement en toch een behoorlijke ontwikkeling doormaken. Wat hebben we gedaan? We zijn begonnen met de voorzitter en de vicevoorzitter van de Nationale Assemblée in 2010, waren beide vrouwen die het programma hebben ondersteund. Mevrouw Weidenbos was toen de vicevoorzitter. En ik denk dat het hele programma wat DNA intensief heeft uitgevoerd, waarschijnlijk als grondslag had dat 2 vrouwen daar in de leiding zaten. Dat is het eerste. Dan hebben we de nieuwe dames binnengekregen. We zien een aantal toch wel uitschieten daarbij aan alle kanten van het parlement. Maar we hebben ook samen met name de minister van Arbeid, in samenwerking heb ik met hem en het parlement met hem, hebben we inderdaad de focus gelegd op het maken van wetgeving die erop gericht is om het leven van gewone vrouwen, die niet in het parlement zitten, te verbeteren. Wetgeving is niet alles, maar we weten ook dat als wetten er niet zijn, dat er niets gebeurt. Dus we hebben gezien tot stand zien komen de wetgeving voor zwangerschapsverlof, ouderschapsverlof, niet alleen zwangerschapsverlof, maar we hebben ook verschillende zaken goedgekeurd. Minimum age, dat is voor mannen en vrouwen, de jongeren, hun belang is daarbij natuurlijk. Maar ook de conventies voor discriminatie, tegen discriminatie in employment, occupation. We hebben ook aangenomen gelijke betaling voor mannen en vrouwen, want hoewel de basis al in ons grondwet zit, moesten we toch iets doen om dat heel duidelijk en expliciet aan te geven. Nu hebben we binnen de wet geweld en seksuele intimidatie op de werkvloer. Daar wordt nu aan gewerkt en ik verwacht dat we nog deze zittingsperiode afronden. Het zal wel ergens begin maart of zo zijn. En we hebben dus in het parlement niet alleen wetten die heel specifiek gericht zijn op genderevenwicht, maar ook zaken die we ter hand hebben genomen, omdat vaak vooral vrouwen, niet alleen vrouwen, maar vooral vrouwen
en hun gezinnen daar last van hebben. We hebben dingen als huurwetten en al dat soort van zaken opgepakt om naar die samenleving toe de sociale wetgeving te versterken en te verbeteren. Er zijn natuurlijk andere dingen gedaan, maar die zijn niet vanuit de Nationale Assemblée. We weten allemaal dat het ministerie van Binnenlandse Zaken verantwoordelijk is voor het houden van de verkiezingen. En we hebben ook genderbeleid in onze portefeuille. Voor ons is het ook van belang om een evenwicht daarin te houden als het gaat om de kandidaatstelling bij de politieke partij wanneer het zover is. We hebben gezien in de afgelopen periode dat er vooral in 2010 en 2015 zien we dan wel een groei in de posities, in managementposities, ambtelijke posities. Zien we een lichte groei. En als ik me niet vergis, hou me dat ten goede, ik heb het hier wel genoteerd, zien we dan vooral bij de DNA, zien we dan een grote sprong naar 33% anno 2020, ook vanwege de opschuivingen, etc. Dus daar zien we dat wij wat vorderingen maken, maar we zijn lang nog niet daar. Willen we dat doen, is het ook iets van ons allemaal, de hele gemeenschap. Alle politieke partijen, de vakbonden, de private sector, niet alleen de publieke sector, niet alleen de overheid. Ik denk dat we on hands on deck hebben wanneer we iets moeten samenstellen. Laten we dan ook denken aan de balans en vooral als het gaat om de verkiezingen, balans 2020. In 2015 hebben we inderdaad gezien dat er meer een balans is gekomen in het aantal mannen en vrouwen. Maar ik en mijn generatie en de komende generaties, wij moeten ook gaan kijken om naast die balans in het aantal mannen en vrouwen ook te gaan kijken naar de balans in het aantal ouderen en jongeren. We zeggen het, wij zijn de toekomst, dat is inderdaad zo. En het moet dan niet de bedoeling zijn dat iedereen die op dit moment gaat bepalen hoe onze toekomst eruit ziet, even oud is als grootouders. Maar dat we ook gaan kijken naar een juiste samenstelling in het aantal ouderen en jongeren. Want de enige manier waarop de jongeren heel goed voorbereid worden om inderdaad in de toekomst het land op een juiste manier te besturen en inderdaad ervoor te zorgen dat die gouden toekomst die wij allemaal voorstreven met Suriname, om dat te behouden en te garanderen, is door de jongeren op dit moment inderdaad ook mee te nemen in dat beleidscircuit, om ervoor te zorgen dat ze die ervaring opdoen, zodat ze op eigen benen later kunnen staan en dat ook weer die nieuwe aanwas kunnen meenemen, zodat er continuïteit is. En voor mij is het belangrijk dat er niet gewoon gekozen wordt voor jongeren, maar dat er gekozen wordt voor kritische personen, dat er gekozen wordt voor kennis, kunde, dat we niet ervan uitgaan dat omdat iemand populair is en jong is, dat ze op een lijst voorkomen, maar dat we gaan kijken, oké, wat heeft deze persoon in zijn bagage? Wat kan hij betekenen voor het land? Wat kan hij betekenen voor ons jongeren? Want het is belangrijk dat vanuit die optiek ook beleid gemaakt wordt, zodat we in ieder geval die balans die wij voorstreven in 2020, dat we dat kunnen behalen, nu in 2020, maar ook de jaren daarna. De Nederlandse regering en in Nederland in het algemeen vinden we het bedenkelijk dat vrouwen op tal van punten in de samenleving ondervertegenwoordigd zijn. We zijn van mening dat je daar vrouwen tekort mee doet, maar we vinden ook dat je daarmee de instellingen, de organisaties tekort doet. We zijn ervan overtuigd dat een diverser team een beter team is. En in dat opzicht gaan we hier met al onze middelen van buitenlands beleid, net als in Nederland zelf, bevorderen dat er op vrouwen wordt gestemd, dat politieke partijen vrouwenkandidaten stellen en dat vrouwen daarmee in het parlement beter vertegenwoordigd zijn. Ook in het parlement maken vrouwen soms andere keuzes dan mannen, omdat er specifieke belangen zijn voor vrouwen, maar ook omdat vrouwen op tal van terreinen simpelweg andere afwegingen maken. En die afspiegeling van de maatschappij, die wil je ook in het parlement zien. Meer vrouwen, meer jongeren, meer minderheden. Een diverser parlement hoort bij een diverse Surinaamse samenleving. En dat willen we graag bevorderen. Het is voor mij namelijk een eer om namens de UNDP deel te nemen aan deze panel. En aan te geven dat vanuit de VN er sinds 1996 ondersteuning wordt gegeven aan de verkiezingen in Suriname.
En er is ook aangegeven dat in 2015 we met het succesvolle Ook Zij campagne vanuit de UNDP een bescheiden bijdrage hebben mogen leveren samen met het parlement, STAS en natuurlijk de Nederlandse ambassade. Dus dat is toch wel de directe aanleiding waarom u toch weer ziet dat wij in 2020 deze partnerschap voor nog meer vrouwen in politiek, nog meer vrouwen in parlement ondersteunen. Dat gezegd hebbende is er natuurlijk een dieper achterliggende reden. En het is door de vorige sprekers ook aangegeven. Een diverse samenleving waarbij je ook de vertegenwoordiging hebt in de verschillende electorale processen, betekent dat, en in deze vrouwen, dat ook hun stem mede gekend wordt, gehoord wordt en dat je daardoor ook een stukje besluitvorming krijgt die je totale electoraat vertegenwoordigt. UNDP wereldwijd heeft, want als je iets propageert, if you're going to talk the talk, you need to walk the walk. UNDP globally heeft nu door al zijn lagen, en het was al zover op, zeg maar, operationeel niveau, maar ook binnen de top van de UNDP is er dus gender parity. In de zin dat de top 50% mannen, 50% vrouwen uitmaakt. Dus dat is ook één dat we toch wel willen meegeven. En nogmaals, met genoegen leveren we ons steentje erbij en kijken dus naar het resultaat van Balans 2020.